was jouw led in de 9e minuut? Ja, ik kon hem bijna niet ontwijken. En ja, goed, ik had hem recht op me af. En ik kon hem heel simpel gelukkig intikken. Was het een prettige wedstrijd voor je? Ja, ik moet zeggen bij Vlagen wel. Ik kreeg veel ruimte in de opbouw om aanvallend een steentje bij te dragen. En ik heb geprobeerd om bij momenten met voorzetten, met snelle acties geprobeerd gevaarlijk te zijn. En ik denk dat het een aantal momenten goed is gelukt, maar ik denk dat het ook vooral in de tweede helft en ook momenten in de eerste helft dat het nog wat stukken beter kon en dat ik wat rustiger aan de bal moet blijven. Vorig jaar wisselde de positie voor jou nogal, zeker de rechtsbuitenpositie. Nu staat Bojan daar, potentieel wat vaster. Hoe is het spelen met hem? Ja, ik moet zeggen heel prettig. Het is een speler die heel balvast is en heel bewegelijk. En ja, dat is heel fijn om die voor je te hebben. Het is iemand die heel goed tussen de linies vrij kan komen en eigenlijk altijd wel de bal kwijt kan. En dat is heel fijn om daarmee te spelen. In de tweede helft had hij ook veel de neiging om naar het centrum te trekken, wat jou weer veel ruimte gaf. Precies, ja, inderdaad. Hij is natuurlijk een beetje een speler die niet stijf aan de buitenkant blijft staan natuurlijk. Iemand die ook in het middenveld kan komen en daardoor komt automatisch, wat je zegt, wat ruimte voor mij aan de zijkant om op te komen. Kun je deze wedstrijd dus even vergelijken met vorige week, die tegen AZ? Ja goed, ik denk dat we ook met name de eerste helft gewoon controleerden. Ja goed, ik denk dat we vorige week wat minder alert waren in de omschakeling. Ik denk dat het wat verdedigd gezien dan. Dat we dat dit keer veel beter deden, waardoor zij minder gevaarlijk konden worden in de counter. En ik denk dat we dat vergeleken met vorige week een stuk beter deden. Het was een lekker avondje, een zomeravondvoetbal, hè? Het ging allemaal makkelijk. Ja, het was inderdaad fijn dat we natuurlijk snel op 2-0 voortkomen. En zo komt er wat meer ruimte om te kunnen voetballen. En goed, ja, dan kun je hem gelukkig goed uitspelen vandaag.